Ik ga jullie vandaag mijn favorieten van 2011 laten zien. Vandaag alleen de make-up. En dan komt nog een ander filmpje met verzorgingsproducten, haarproducten en parfums. Dus nu kunnen jullie lekker alleen maar mijn favoriete make-up bekijken. Dus ga je even kijken. Ik ga beginnen met de foundations. Ik heb er drie op mijn favorieten staan. Dat zijn deze drie. De Photo Finish is geweldig fijn. Supergoed, dekkend, mooi effect, geweldig. Alleen de lichtste kleur is een stuk donkerder dan die van de Infinite Matte. Je kunt het verschil naast elkaar wel zien. Oeh, daar gaat hij. Waarom laat ik altijd dingen vallen als ik een filmpje opneem? Ja, hij is echt een stuk donkerder. Waardoor die Photo Finish me eigenlijk sowieso al erg snel te donker is. En nou ook een hele fijne lichte foundation van Cosrxens, de High Definition. Hij is me nog steeds ietsje te licht, maar die meng ik dan met die van de Photo Finish. Dus van de foundations ga ik over naar de primers. Dit zijn mijn drie favoriete primers. Die van Sephora, die gebruik ik echt al eeuwen. Maar ja, hij klinkt ook niet meer heel goed. Maar ik ben nou weer overgestapt. Ik gebruik hem al eeuwen. Ik heb hem denk ik de helft van 2011 gebruikt. Ja, misschien vooral in de beginperiode. Daarna ben ik eigenlijk een tijd overgestapt naar deze. En ik gebruik deze wel nog steeds af en toe. Alleen als ik hele lange dagen heb. Want deze zorgt er echt voor dat mijn make-up de hele dag blijft zitten. Alleen als ik hem iedere dag gebruik. En week in, week uit zeg maar. Dan wordt mijn huid, deze niet zo heel fijn. Maar als ik hem gewoon 1 of 2 dagen achter elkaar gebruik. Dan maakt het niet zo heel veel uit. En een primer die ik nog niet zo heel lang heb. Dat was de twee Perfect Face Makeup Base. Hij kost ook maar 3 euro en hij is echt geweldig fijn. Ik heb de versie Illuminate Me 010. Deze heeft ook een hele lichte glow erin. En op zich heeft dat wel een mooi effect aan je foundation. Mijn favoriete eyeliners, daar heb ik er wederom 2 van. Deze is van Ico. Hij is helaas op. En dat is met zo'n puntje. En hij is ook wat dik geworden. Maar ik heb hem heel veel gebruikt. Echt heel veel. Hetzelfde geldt voor deze. Wederom, je kunt er gewoon niks op zien. Alles is er gewoon helemaal afgesleten. Deze is van Makeup Studio. Hij is ook op, denk ik. Want hij is niet meer zo zwart als eerst. En stiekem gebruik ik hem nog wel af en toe. Maar... ja. Ik heb een product, dat is de Translucent Powder. Die heb ik in 2011 eigenlijk enorm veel gebruikt. Ik had eerst altijd de MAC Prep & Prime Transparante Finishing Powder. En nu heb ik eigenlijk 2 variaties erop. Deze is van Makeup Studio. Hij is ook wel ver leeg. En ik heb er eentje van Essence, die ook wel prima is. Alleen heeft een heel raar zoete geurtje om zich heen hangen. Dus die van Essence ook al niet helemaal vol meer, zeg maar. Echt fijne producten die ik echt in 2011 heel veel gebruikt heb. Sowieso de hele transparante poeders. Gewoon over mijn foundation heen. Het ziet zoveel beter uit. Ik ga over naar mijn blushes. Mijn favoriete blushes van 2011. Sleek is echt een merk wat ik helemaal uitgevonden heb in 2011. Vooral eigenlijk zo half 2011. En ik heb 2 blushes van Sleek. Bij mijn favorieten zitten. Deze 2. Dit is Rose Gold. Kijk hoe mooi hij is. Prachtige gouden glittertjes ook. Ik heb hem over deze blush. Over Sweden. Dat is echt de meest geweldige prachtige blush die ik ooit gezien heb. Nu overdrijf ik. Want ik heb wel meer prachtige geweldige blushes. Maar ja. Dit is echt een hele mooie. En momenteel heb ik die op. Deze is helemaal mat. Met een heel klein beetje... rose gold eroverheen. Dat vind ik in principe wel een hele mooie combinatie. Want rose gold alleen is voor mij, vind ik, een wat te glitterig. Zeker als ik dan ook al een vrij shimmery ooglook heb, dan vind ik dat niet zo heel mooi. Samen. Dan heb ik nog 2 MAC blushes bij mijn favorieten zitten. Dit is Pat Me. Ik ben vooral van de Mineralize blushes. Ik hou ervan. En dit is Gentle. Kijk gewoon hoe mooi die uitziet. Allebei prachtige kleuren. En ja,
Sowieso de mineralized blushes van MAC, die vind ik sowieso heel mooi. Zeker tegenover de poederblushes. De poederblushes vind ik niet echt speciaal. Maar die mineralized blushes daarentegen zijn echt geweldig. Ook heb ik een product ook van MAC uitgevonden in 2011. Ik had al vrij lang op mijn wensenlijst staan. En uiteindelijk heb ik hem toch maar gekocht. En dat is de Mineralized Skin Finish van MAC. Check een beetje het hele deuk erin. Een aparte deuk. Ik gebruik vooral de highlighter, dus vrij veel. En ja, die rest ook wel. Alleen, ja, dan gaat hij weer. Super fijn product. En ik ga hem zeker opnieuw aanschaffen, mocht hij ooit opkomen. Ga ik over naar mijn favoriete lipproducten. Wederom een sleek. De Pout Polish. Ik heb er drie. Dit is echt wel mijn favoriet. Dat is Perfect Plum. Vrij donkerrood. Waarom staat hij niet scherp? Zo. Je kunt de kleur zien. Hij is vrij donkerrood. Maar het is wel echt de rode kleur die bij mij past, vind ik. En hij is ook goed gepigmenteerd. Bonaire. Die is eigenlijk, ja, daar zit bijna geen pigment in, zeg maar. Hij is gewoon eigenlijk een beetje transparant. Maar ik heb hem ook altijd in mijn tas zitten om even snel even een beetje bij mijn lippen bij te smeren. En dan hebben we Scandal. En die is echt bam, in your face rood. Echt ook een gave kleur, moet ik zeggen. Maar ik gebruik Perfect Plum veel vaker. En ik heb nog twee lipproducten. Ja, ik heb ze ook in 2000 aangeschaft. 2011 trouwens. 2000. Ja, daar zouden ze nu over datum zijn, ben ik bang. Het zijn twee MAC Dazzle Glasses. Ik had er drie. Ik heb er eentje verloot. Ja, prachtige glitterige lipgloss die echt eeuwig blijven zitten. Ik heb ze wel met korting aangeschaft. Ik weet niet of ik ooit echt 17,50 voor een lipgloss over heb. Zeker gezien ik er best veel heb. Dus ja, mijn lipglosses. Dan ga ik over naar mijn favoriete bronzer. Dat is deze van Wet n Wild. Je kunt wel zien dat hij favoriet is dankzij de pen. Mooi, mat. Gebruik hem veel. Ja. Mijn favoriete mascara is van Maybelline, de Colossal. Ik heb hem ook eigenlijk in 2011 ontdekt. Misschien, ja, 2011. Ik heb hem drie keer al gekocht en samen met Benefit The Real Mascara, echt de allerbeste mascara ever die ik ooit gehad heb. Ook gel liners gebruik ik best wel veel en eerst altijd die van Coastal Sands, maar nu hebben heel veel merken ineens gel liners in het assortiment. Dus ja, die van Catrice vind ik het fijnste. Ik heb ook die van Essence gehad en ik dacht eigenlijk, ja, die zullen wel hetzelfde zijn, komen uit dezelfde fabriek en zo, maar nee. Deze vind ik veel fijner. Deze blijft echt een hele dag zitten. Geweldig. En de wenkbrauwpotlood van Nina Ritchie. Toen ik hem kocht, dacht ik echt van ja, die is veel te licht. Maar ik heb hem nu ook op. En eigenlijk is hij wel perfect, vind ik. Ja, super product. Een tool die ik ook nog niet heel erg lang heb. Maar die Beauty Blender. Sorry voor de smerigheid. Hij moet gewassen worden. Ik heb net mijn foundation ermee aangebracht. Beauty Blender. Ja, super product. Echt geweldig. Hoe heb ik ooit zonder dat ding kunnen leven? Vervolgens ga ik over naar mijn oogschaduws. Twee sleek palettes. Het Au Naturel palet. Boef. Pen. Heel veel gebruikt. En het Ocean Special palet. Pen. En deze kleuren. Ik gebruik niet alle kleuren evenveel. Kun je ook wel zien. Maar ik vind ze gewoon helemaal mooi. Vervolgens ga ik over naar de Catrice Smoky Eye Kit. Deze heb ik al voor de tweede keer gekocht. En volgens mij zat hij ook al bij mijn favorieten van vorig jaar. De laatste tijd gebruik ik hem niet zo heel veel. Maar ik wil hem eigenlijk wel opnieuw kopen. Dit is hem. Highlighter wederom helemaal op. Dit is een gel liner. Die gebruik ik sowieso niet. Hij is gewoon echt een prachtig... prachtig ding, zeker voor 4 euro. Goed gepigmenteerd, je kunt er echt mooie looks mee maken. En als laatste, maar echt het mooiste product ever, is mijn Too Faced Palette. Tadaa! Wederom, penporen. Ja, deze, die en die kleur vind ik geweldig. Deze twee gebruik ik niet zo heel veel. Ik vind de glitters van deze vind ik niet zo heel mooi.
Hij is echt een beetje te too much, zeg maar. Dus ja. Zeker weten mijn favoriet. Echt, ik ben zo blij dat ik hem gekocht heb. Dat waren mijn favorieten van 2011. En ik hoop echt dat jullie het leuk vonden. Ik vond het in ieder geval wel echt leuk om alle spulletjes zo uit te zoeken en te kijken wat mijn favoriete producten nou echt waren. Ik ben eruit en dit waren ze. Ja, tot de volgende keer en fijne feestdagen. En doei!